Oh, dat weer later van ons. Al jaren gewoon weer non-stop. In het dagelijks leven ben je bezig aan een job. Nu gaan we gans voor de vastelovend. Met een pilsje in de hand en muzzelt de kop, zeggen we ook. Duimpjes op! Maar als dat altijd zo is als dat vandaag is. Riet de vierde keurig goed die fles. Polonaise met de vijgers op een pis. En het liefdesband die maakt van alles klaar. Het beurt is me goed en me gekker in een jaar. Ja, dan riet de vierde keurig goed die fles. Polonaise met de vijgers op een pis. En het liefdesband die maakt van alles klaar. Het beurt is me goed en me gekker in een jaar. Ja, dan riet de vierde keurig goed die fles. De contractovend was eigenlijk de ovend dat alles begon. Het ganse avontuur begon door mij. De gestijkenen, dat ze de rol pakt als dreespan. Veel vergaderingen, heel veel dingen regelen tot dat moment van de contractovend. Ja, en dan werd ze, er is geen weg meer terug. De geestig door een op drinken, proosten, het 11 keer blauw hebben door. Voor de eerste keer met elkaar geproost. We hebben er een toffe oven van gemaakt. Het feest kost gewoon beginnen. Ja, de vrijdagavond van het vertellen. Ja, het was sowieso een week waar ik mijn zenuwen die werden alleen maar meer. Daar is eigenlijk een half jaar lang ergens naartoe geleefd en in die week gaat het gebeuren. 'S Middags zien we eerst gewoon naar mijn schoonouders, naar Noordse zien, papa en mam. Ja, die kosten helaas niet bij het ovengedeelte erbij zien, dus daar zien we eventjes Eurda als eerste gewoon vertellen. Ja, en dan 's avonds hebben ze de tent vol staan. Ja, dan hebben ze mijn familie doorstaan. Dan is zich Ronnie Maas zijn familie, de familie van Ronnie Verhaag. Ja, iedereen zit er bij elkaar en niemand weet waarom dit er zit. Ja, jij het voor de eerste keer gij ze het echt vertellen. En de familie ziet iedereen en denkt, wat gaat hier gebeuren? De kamer loopt vol, ik zit er, ik ben zenuwachtig. Zenuwen had ik al, maar die gewoon een hoogtepunt. Ik vond dat ook helemaal niks aan. De spanning, dit kost me gestolen weer. Ja, en dan is het wachten tot het klein gezelschap binnenkomt. Ja, en die komen dan binnen. Harry als fosferer, die duidt het woordje. Die spreekt de familie toe en ons bezien allemaal. En ja, die kondigt aan van, heeft tijd het nieuwe dreespan. Dat is eigenlijk een moment, dat is bizar, dat is onbetaalbaar. Dat is ja, ook al het eerste stukje ontlading van het ganse gebeuren. Eindelijk valt er een stukje spanning af. En ja, dan knalt wat los, iedereen feliciteert elkaar. Eindelijk die last van de schouders af, die gevoel van, oh, we mogen het vertellen. Ja, dan is ook nog natuurlijk dat Ronnie Verhaag zijn familie er is. In dezelfde week dat oma is overleden. Ja, dan merk je dat dat allemaal heel bizar is om het verdriet en de vreugde tegelijk mee te maken. Helaas heeft Ronnie Verhaag te horen gekregen afgelopen week dat zijn oma is overleden. Ik vind het best te knap dat het zijn als familie is. En ja, ik deel met ook in het verdriet. Maar ik denk ook dat verdriet en plezier vaak heel dicht bijeen ligt. En dit zou een roerige tijd worden. En ja, voor Ronnie en zijn familie zeg ik proost op u. Proost! Proost! Dank je maar. We gaan het appetiet van maken. Knallen. We gaan echt knallen. Ja, dat was wel een heel bijzonder moment dat Wouter zich even tot mij richt en mijn familie. Ja, het kun je weer zo doen bijeen, een lach en een troon. Eerst juichen ze, het is van, dan wist ze zo blij dat het verteld werd. En vervolgens moest ze toch denken aan het verlies van oma en dan weer de troon. Maar ja, het is zo'n bijzonder moment. Echt fantastisch. Ja, en dan zit ze er.
Je zit met z'n drieën in een hotelkamer, daar ben je aan het wachten tot ze geroepen wordt voor het presenteren aan de rood. Ja, en hoewel het heel ontspannen zou moeten zien en misschien voor Ronnie was het ook wel ontspannen, voor mij was het dat niet. De spanning liep erop, ik werd zelfs even misselijk. En wachten en dan werd ze geroepen. Ja, op dat moment mag eerst Ronnie Maas zich presenteren. De volgende is Ronnie Verhaag. En ik zit hier te wachten. En al vrij snel daarna kom ik. Ja, ook dan weer een moment van overweldiging. De geest zichzelf bekendmaken. Automatisme doe ik zo, kom ik zo staan. Eerste kennismaking met het Veerse gezelschap en het was een hele toffe kennismaking. Ja, het Hutjesbal. Ja, dat was fantastisch. We vertrokken vanuit deze locatie waar we nu ook zitten. Vervolgens werden we geroepen, je mag komen, achterlangs. Stond een klein uitje te wachten en we moesten met z'n allen in, sol erbij, voorin met de camera. Vol spanning, reden we naar ons truitje, stappen we uit. Meteen in de cape, een mozeer, een masker op. Ja, boete hoorden dus allemaal al. De vrienden stonden, familie stond. Van hey, is dat Ronnie V? Dat is wel super vet. Iedereen staat eigenlijk al klaar voor het Hutjesbal en dan is het boven wachten in de verlorenzaal in de ruimte totdat ze naar onder muis. En op een gegeven moment huurt ze het moment, jongens, kom maar, gemeug. Weer op die trappen met die kepen naar beneden en de huur staat volk. De wit staat in vrienden en familie allemaal binnen stonden op zich te wachten en dan gaan ze dan doorheen. Voor het Dreespan 2020 met kennis met Prins Wouter de Eerste en nationaal Ronnie en Ronnie! En vanaf dat moment hebben wij allerlei maar gaas gegeven. Echt tof. De begint eerst op het podium, lopen ze naar de zaal in. Alle mensen die er even een hand geven, die je feliciteren. De probeert zijn titel te verdedigen onder iedereen, want er is eigenlijk te veel mensen die zich eventjes wil spreken en die vreugde en enthousiasme door toch mee wil delen. Dat is gewoon een super toffe avond geworden. Dag ging eraf, leuk programma, veel gefeest. Hutjesbal was echt af, was echt helemaal top. Ik druim van meer. Of het nou die jaar is, of het echt wel waar is. Ik druim van de roze weg als de lucht als komen is. Ja, het liedje Vastgelovend huurs bij mij. Ja, die heb ik geschreven vanuit een gedachte van ik wil ooit een keer een liedje schrijven. Dat had ik al langer op mijn bucketlist staan. En wat is dan een beter moment als ze zelf Dreespan is om dat dan te doen. Ik heb toch voor meteen Marinho Peters gevraagd. Ik wil stik een liedje zingen. Marinho is een kameraad van mij. We hebben ook Leon Bartels gevraagd, die heeft dat mij geproduceerd. De tekst van het liedje is echt gebaseerd op wie ik zelf als klein jongetje de Vastelovend meemaak en wie ze droomt van ons Dreespan te zien. Dat is eigenlijk de rode draad van het liedje en in dit geval is het ook goed gekomen. En wie tof is het dan dat ze een eigen nummer heeft. Ik ruim van doze weg als de burgers komen is. Is het een druim, is het echt, want het lied was wie. Alles goed voorbij, het ding stuk. Ja, ik had best wel diep in het glas gekeken daarover. Ik weet niet meer alles. Ja, dat is gewoon een eerlijk verhaal. Ik heb altijd als motto van als je het niet meer kunt herinneren, was het tof. Vasteloven. Dit is het moment, no. Wie zal naar die eeuw? Als de bunkers zien gepint, weet ik dat het begint. Vasteloven. Dit is het moment, no. Iedereen die maakt no. De joepjes aan de kijk en iedereen
Want we hadden ons als dreespan voorgenomen van dit wordt een privéreceptie om nooit meer te vergeten. Ja, in de periode van vastelovend hebben ze ook 18 februari, de datum dat mijn moeder jarig is. Dus dat was nog een moment voor een verrassingsbezoek. En gelukkig kosten we via Michael Ooms, die woont tegenover mij elders, kosten we zo snel omkleden, door de deur uitgeglipt en eventjes bij mij elders langs. En ja, een verrassingsbezoek voor de verjaardag van mijn man. Ja, dat is natuurlijk ook leuk om mee te maken. Gewoon ook heel erg kort houden. Het weer is inderdaad koud. Nog niet koud zat, maar het paast er wel. Maar dan is het weer zo, dan is het weer zo. Hij komt snel naar binnen. Kom maar. Voor de grote receptie kwamen we allemaal bijeen bij Wouter Toes, bij onze hoergeit. We hebben binnen muziek gespeeld, werd gehost, werd gedanst. Confetti vloog door de ganse huiskamer. En dat was toch echt prachtig om mee te maken. Daarna mochten ze op de Juxmobiel. Normaal staat er altijd VVV op. Als ze promoveren of ze kampioen werden, dan hebben ze 3 echte mannen gezien die ook kampioen werden. Op de Juxmobiel gingen we eerst dan fijn naar de Wortelenpin. En vanuit de Wortelenpin onze eigen honk, op de Hoergeweg, de Vallonazaal. Ja, de grote receptie. Ja, ook een super bijzondere dag, want ja, eigenlijk ben ze alleen maar naar andere recepties gegaan. En wachten, pilsjes drinken, feliciteren. En nu was het ons een dag. Nu kwamen ze naar ons en die zaal wordt maar steeds voller en voller. Die verenigingen beginnen maar te komen. En ondertussen kent ze de boys ook allemaal goed. Het is wel, daar is overal een band mee opgebouwd. En dat vond ik echt tof. Door het ook iedereen zijn persoonlijk stukje over ons te vertellen. Iedereen heeft zich de tijd voor genomen. Elke vereniging benadert zich persoonlijk. Ja, dat heet wat. Dat verbindt. Iedereen houdt zich aan protocollen. Maar als een vereniging dat niet is, is het de gaasketel. Die kwamen op, die hadden een liedje. En die trekken ons gewoon van die bühne af. En we moesten mee door die zaal weer. Dat is ook iets zo tofs om mee te maken. Ja, het laatste wat ze hoopt is dat er iemand krank wordt. Ik weet me nog te herinneren dat we van tevoren met ons drieën ook echt een soort van pact hadden afgesloten van jongens, zorg dat we niet krank worden. Ja, op een gegeven moment, tijdens de vastelovend, veel zal wat ziektes aankomen. En het ergste is gebeurd dat ze dan nog op een dag zo krank is geworden. Dat ze, voordat ze op stap ging, naar de huisarts ging. En vermeten, bloed prikken en dat hij acuut zit dat ik maar naar huis moest gaan. Maar goed, hij was echt heel krank. Ik had het ook echt met hem te doen. Want ja, als hij iets niet wil, is er nee bezig. Toen gingen we een rondje sponsorbezoeken doen. En we zitten er zonder Ronnie. En ik zie er toevallig van die mondkapjes liggen. En gekscherend zei ik van, hey, laten we die mondkapjes kopen. Dan komen we eventjes bij Ronnie ook even langs. Brengen we daar even een cheer op. En we, als tweespan met het kleine gezelschap lopen bij Ronnie naar binnen. Met allemaal mondkapjes erop en lachen, gieren, brullen. Niet wetende dat een tijd later die mondkapjes heel normaal werd. We gingen van dreespan naar tweespan. Ja, en dan knalt ze even goed. Het is wel, dat is leuk.
Maar dat moest wel door. En ja, we hebben er toch nog het beste van gemaakt. De vrijdag voor de vastelovend hadden we zelf ook een complete planning. Wel beginnend met een bezoek aan het kinderdagverblijf van Kenzie. Eerst dat, toen alle sponsors af. Ja, dat wil ze ook eventjes een moment hebben met die sponsoren die het zich toch allemaal ook wel mogelijk maken. Hartstikke gezellig. Helaas wel een dag waar Ronnie dan niet bij was, Ronnie Maassen. Maar ja, we hebben dat een leuke invulling bij te geven en we werden overal super enthousiast ontvangen. Dus ook dat is iets wat ze voor geen goud hadden willen missen. Naar die sponsorbezoeken zou ze dan naar de parade gaan, dat was ook op de planning. We komen er wat later aan. We mogen op het podium verschijnen van de top 445. En daar stonden we dan, Ronnie Vraag en ik. Zoveel mensen er stonden op de parade ja, en de zij op de bühne. We stonden dan wel met 2 man, maar we hebben echt ons feestje weten te bouwen door. En op dat podium stonden met zoveel mensen, ja, dat was echt waanzinnig te gek. Echt te gek. Ja, de boerenbroelof. Ja, mooie dagen altijd. Ja, iedereen maakt zich netjes, maakt zich kloor. Het is wel zoals andere dagen gewoon echt ook te goed paks. Maar deze dag is toch wel anders dan anders. Bijzonder. Jong, oud, groot, klein. Iedereen staat zich op te wachten ja, in de stad. En dan lopen ze met die ganse gezelschap over de parade, Noord-Stadhuisplein. En mochten we genieten van het uitzicht vanuit Centraal over het Stadhuisplein neer. Ja, het was echt magisch. Ja, dan heeft ze een geweldige vastelovend gehad. De meest bijzondere vastelovend ooit. En dan komt, ja, er komt toch ooit een dag een moment dat ze dan ja, die muts moest afzetten. De stijstoor, daar komt ze hele zaal binnen bij Wilhelmina. Familie, vrienden, iedereen zit door. Er is nog één laatste genietmoment met iedereen. Het is tegelijkertijd waanzinnig tof, als waanzinnig emotioneel. De laatste keer met die maat het podium op, de wist dat het eigenlijk afgelopen is. Ja, het kreeg gewoon zo'n emotionele lading. Want de wits, het is voor de laatste keer. Toch komt dat moment door, dan moest de muts afzetten. Steeds nog op het podium, de moest nog een dankwoord richten aan iedereen. Het was een super waanzinnige periode, die ze dan afsluit op de bühne en dan is het klaar. En eigenlijk is het ook goed dat het dan klaar is. Ja, al dat goede komt een eind, maar ja, voor ons gevoel, het mocht net zo goed langer duren. Het is klaar, het is gedaan. En dan kijk ze nog een keer ja, door het volk heen en dan denk je, ja, het is goed geweest. Ja, de vastelovend, ja, wat dat voor mij betekent, ja, toen is ze mij opgegroeid. Geboren langs de Bielsstraat, kwam altijd een optocht. Zo kwam de ganse straat en de familie naar te kijken. En dan vinden ze dat leuk, spannend, allemaal die wagens die voorbij gaan. Vastelovend is voor mij toch wel het hoogtepunt van het jaar. En ja, in het liedje wat we hebben gemaakt, wordt al wat omschreven. Ja, vastelovend is huurs bij mij. Het is iets wat zich vult, wat zich in zich hebt. Ja, en dan moest je dan ook nog voorop lopen, dan moest je prins zien. Op dat moment kun je alleen maar denken van vastelovend. Ja, ik leef het altijd als een droom en nu ook nog als een droom die uitkomt om ja, in deze rol dit mee te maken. Ja, dat is echt waanzinnig te gek. Ja, dat is onbeschrijfelijk. Dat is eigenlijk heel lastig uit te leggen wat vastelovend voor een mens betekent die dat ook echt viert. Want dat zit gewoon in dich en daar leeft ze naartoe. En ja, ik vind het vastelovend huur bij dich. Ja, weet je wel, vaak is het ook zo, hè, als ze met vastelovend op de parade staan, zo veel stadhuis. Zo, dan pakken ze elkaar toch altijd even vast. Dus is het nu al afgelopen? Is het nu al gedaan? Het heet wat, magisch. Voor mij is vastelovend ook, nu dat ik aan deze kant van de bühne heb gestaan, ben ik ook ganz anders naar de vastelovend gaan kijken. Want wie we bijvoorbeeld bij het Rode Kruis waren, ja,
Ja, dat vond ik zo bijzonder, dat ze samen met iedereen de vastelovens mogen vieren. Maar ja, om het samen te vatten, wat betekent voor mij vastelovend? Ja, de lachende troon en het verbinden, bij elkaar brengen van mensen. Mag je Bils even wegzetten? Dat is Prima, wat zich Wils. Ja, zeg maar even lekker weg, zit dan lekker bij Wils. En wat vindt ze ervan dat papa prins is? Ja, heel vet. Wat vindt ze ervan? Heel tof. Heel tof, kan ik niet huren. Ja, kijk, echt super vet. En wanneer wist je het, dat Wouter prins ging weer? Een week geleden, ja, ik wist het al heel lang. 20 augustus. 20 augustus, de mond goed kunnen 20 houden. augustus. Zo op het bankje Ajax te kijken. Kijk. Werd er gebeld. Wat sticht dan weer? We zitten Ajax te kijken. De wissel gewoon niet dan hoe nergens naartoe gaat en niet opneemt. Want Ajax is heilig. Ja, de buurs ergens van toen meegenomen in Blierik. Ja, wat doen we nou in Blierik? Ja, dan moet het de wortelenpin zien. Wie kent dat nou anders, de wortelenpin? Maar nee. Hij is goed moeten liggen, hij is echt iedereen. Nee, ik had er geen meute mee. Geen meute mee. Totaal niet. Wat ze dat zich zeggen in de camera, ik had er Echt, geen ik meute. had er geen meute mee, jongens. Maar allemaal vermetaal. Ik vond het geweldig. Heerlijk. Ik heb ervan genoten. Geweldig, we genieten volop, het is echt super. En Wouter geniet volop, dus wij genieten mee, dus ja, zo het, top. Zoals Wouter is, lekker feestje vieren. Gaan zo de dag gewoon, 2 pilsjes erbij, een bitterbal, ja, wat wil ze nog meer? Alaaf en duimpjes. Is er nog een leuke anekdote die we kunnen vertellen voor Ronnie? Nee, we kwamen niet toe, 's ochtends niet, tussen de middag nog niet. En toen waren mam natuurlijk een beetje van, mooi is hè? Ja, dat snap ik goed. Dat snap ik Ja, toen waren bij mam natuurlijk de politie aan de telefoon en die gingen aan het overal zoeken. En meneer de vampier, die loog aan de Maas op het bankje lekker te slopen. Dus ja. Ik vind het geweldig dat, dat we dit mee mogen maken. Dat we met z'n allen erbij mogen zien. Ja. En ja, ik wens iedereen een geweldige vastenavond. Ja. Wanneer wist ik dat Ronnie adjudant ging weren? Nou, ik had hier gedacht prins. Ik dacht prins, ja. Maar ik kan nog. De teleurstelling was goed. Ik had wat anders verwacht, maar goed. Ik waren al Wouter van de Gekken al. Ga je trouwen of niet? En toen kwam er een wissel van de wegers van binnen. Ik zeg, dat kunt de pastoor hier. Dus ook troeven in de pastoor. Ja. En toen zag ik die binnenkomen. Ja, Prins Carnaval. Die dacht, mijn kute. Verplichtingen, dacht ik. Daar had ze geen zin in. Nee, ik ben geen carnaval verkeerd, joh. Maar dan ben je wel trots op die broer, toch? Ja, dat was ja. Dat was. Hij werkt goed, dus... Ja. Dus je ziet wel geruurd zijn papa en mam dat je de anders geworden. Ja, dat wel. Duimpjes op. Duimpjes op, zeker weten. Ja. En een goede vastelovend en de duimpjes. De duimpjes omhoog, hè. Ja, is dat niet hoe ik zat? Ik ken niet. Kom maar heen, help me niet. Wat allemaal heel man. Duimpjes op, kom samen. Duimpjes op. Kom maar 3 man, duimpjes op. Duimpjes op voor een goede vastelovend. Echt wel.